President Desi Bouterse heeft de resolutie die voor veel ophef heeft gezorgd bij de politieke partijen en het onafhankelijk kiesbureau OKB inmiddels laten corrigeren. In de resolutie was opgenomen dat de voorzitter van het stembureau bij omstandigheden in het kader van COVID-19 het tellen van de uitgebrachte stemmen kan schorsen. Deze bepaling was volgens OKB-voorzitter Jennifer van Dijk-Silos in strijd tegen de wet. Inmiddels is de bepaling gecorrigeerd, bevestigt Van Dijk-Silos tegenover onze nieuwsdienst. Dat betekent niet dat er zich geen calamiteiten kunnen voordoen, onderstreept de OKB-voorzitter in een telefonisch interview. Wij hopen dat er weer ongeregeldheden zijn. Er is in ieder geval geen reden meer om een stemming op 2 dagen te houden. Precies. En nu is het zo dat we 2 dagen nu eigenlijk voor de verkiezingen leven. En we hadden u eerder gehoord, u had ook uw bezorgdheden geuit ten aanzien van de financiën, ten aanzien van de totale voorbereiding. 2 dagen voor de verkiezing, we gaan ervan uit dat alles nu geregeld is. Mijn besef is er wel. De organisatie baart mij zorgen. Ik hoop dat alles uiterlijk morgen wel in orde is. Maar ik heb daar niet. Er wordt nog steeds gedrukt, er wordt nog steeds gevouwen wat de biljetten betreft. Het is een behoorlijke achterstand. Daar zit ik steeds aan te denken dat dat op tijd klaar komt. Silos geeft verder aan dat de late start van de organisatie van de verkiezingen komt door een gebrek aan geld. Er is pas vorige week geld vrijgemaakt om het werk te doen, zegt Van Dijk-Silos. Ik ben met alle instituten, hoofdstembureaus, OKB, moest ook vrij laat beginnen. Voor ons doen zijn we laat. We zijn wel op tijd klaar hoor. Maar voor ons doen, wij zijn altijd 10 dagen eerder compleet ready. Hè? Maar door het geld dat er niet was, konden we niet klaar zijn. Dat betekent dat je toch een achterstand hebt in te halen. Dan wordt het de oude week, een hele week, 7 dagen tot 10 uur, 11 uur s'avonds te werken. Maar u heeft al het geld ontvangen? Ik heb alles ontvangen, ja. Dus ik heb geen problemen meer. Ik kan alles betalen. Mooi. Maar we hadden ook begrepen dat nu nog op zoek, dat de verschillende instanties nog tot nu toe op zoek zijn naar mensen die gaan controleren en mensen die op de stembureaus moeten werken. Ik heb begrepen dat er heel veel afzeggingen zijn. Van de Malibu 150 stuk. Wow. Ik zal jullie niet zoeken aan de allemaal hebben ze afzeggen. Jennifer van Dijk-Silos, voorzitter van het onafhankelijk kiesbureau OKB, over de organisatie van de verkiezingen.